Oké, goedenavond dames en heren. Welkom allemaal op deze enigszins ongebruikelijke, maar fantastische locatie. Schroomstudio's, Grafsweg 52 in Noord. Dankjewel Stan, moet ik zeggen trouwens, dat we hier vanavond de boekpresentatie mogen houden van Kapitalistisch Realisme, de Nederlandse vertaling van de klassieker van Mark Fisher. Uitgekomen bij Starfish Books. Jullie kunnen, als je dat wil natuurlijk, allemaal een exemplaar bemachtigen achter in de zaal bij de bar. Aresson van 12,50, gereduceerd tarief vanavond. We hebben een heel uitgebreid programma, dus ik ga het heel kort houden. De gastvrouw vanavond is Bruma Brescher. Die staat daar, die komt zo meteen op mijn plek staan. En zij gaat, om te beginnen, gaat ze drie mensen, nou niet interviewen, daar gaat ze een gesprek mee houden. Dat zijn namelijk Abel van Geilswijk, die jullie allemaal kennen, die het voorwoord heeft geschreven voor de Nederlandse editie van Kapitalistisch Realisme. Sebastian Olma, die het nawoord heeft geschreven voor de Nederlandse editie van het Kapitalistisch Realisme. En Linda Moerland. En Linda is activiste al heel lang en is ook vrij goed op de hoogte van het werk van Mark Fisher. Dus lijkt ons een goed idee om jullie met z'n drieën door Bloema te laten interviewen. Dus ik zou zeggen, Bloema, take the stage. En na het gesprek komen er maar liefst drie optredens. Om te beginnen het optreden van Hang Yous. Daarna het optreden van Bent Relatief. En dan als uitsmijter Beefteks. Dus het wordt een lang programma. Ik zou zeggen, begin maar. Dankjewel. Wij ook. Thanks, ja, ik zou zeggen, kom ook even het podium op, anders sta ik er zo in mijn eentje. Thanks voor de introductie alvast. Ja, ik ga dus eventjes een gesprek hosten over het boek, over Abel's introductie, ook hoe we het kunnen betrekken op de huidige tijd, zoals ze dat dan zeggen. En jullie hadden net al een beetje introductie van de sprekers die hier vandaag zijn, Abel, Seb en Linda, maar misschien willen jullie zelf ook even iets over jezelf vertellen, is ook altijd wel fijn. Ja? Ga je gang. Ik ben Linda, ik ben activist en ik ben in 2019 actief geworden bij de klimaatbeweging, bij Extinction Rebellion. En daarvoor heb ik 15 jaar in corporate finance gewerkt. en alle fenomenen die Mark Fisher beschrijft van auditor zijn, dat ben ik geweest, ik ben registrekant geweest, van werken in corporate finance en M&A, dat heb ik gedaan. Van werken in een corporate met zinloze bureaucratie, dat heb ik ook 7 jaar gedaan. Het was heel erg een ervaring van iets lezen over jezelf en het op zo'n kapstok ophangen dat alles op zijn plek valt. En ook heel erg een lexicon vinden voor wat je ervaring is. Dus dat was voor mij een soort van intellectueel, maar ook spirituele ervaring met dat boek. Ja, en ja, dat denk ik. Wauw. Ik ben Abel, ik zing in Hang Yous en mijn... vertellen we allemaal iets over dat boek? Ja, hè? Ja. I guess. Had ik het idee dat er iets mis was, maar dit is gewoon zo'n boek dat je in één keer denkt van, oh shit, dat is er mis. En dan inderdaad wat je zegt van, dat je ineens de woorden... het vocabulaire heb om het ook soort zelf uit te leggen aan jezelf en mensen om je heen. Ja. Goedenavond, ik heet Sebastian. Ik ben ook activist, een beetje geloof ik. Ik zit bij de OT, OT 301 en ik ben mede-uitgever en opzetter van Amsterdam Alternative. En ik ben ook nog kunstprofessor in de Brabantse Bossen. En ik kende Mark, was een vriend van mij. En we hebben ook, hij heeft ook ooit een voorwoord in een boek van mij geschreven. En ik heb in dat nawoord wat ik heb geschreven, beschrijf ik ook eigenlijk. Ik vind het grappig dat je zegt een spirituele ervaring. Want het is een ongelooflijk toegankelijk boek. Hè? Het is iets wat niet alleen, zeker niet alleen voor academici is geschreven.
En voor mij, als het uitkwam 13 jaar geleden, was ook zo'n moment waar ik even, zoals Aal zegt, een beetje de kluts kwijt was, want ik ben in de DDR opgegroeid. En toen, daar schrijf ik ook over in dat outro, ik was met 16 op straat, heb daarvoor gezorgd, mede daarvoor gezorgd dat die straat in de muur valt. En had ineens een idee dat 20 jaar later dat we weer in zo'n ideologie zaten, voor creativiteit en innovatie, net zo bizar was eigenlijk als die waar ik als dus tiener tegen had gestreden. En dat was voor mij ook, in die zin ook een spirituele ervaring om dat boek te lezen. En die toegankelijkheid is gewoon iets wat die natuurlijk bij academische schrijvers heel zelden hebt. Maar Mark, die ook een arbeiderklasse jongen was, dat was ook zeker geen academische in die klassieke zin. Dus dat vind ik. Thanks allemaal voor de korte introductie. Ik denk om te beginnen misschien eventjes, Abel, je hebt natuurlijk de introductie geschreven. Je begon eigenlijk die introductie met zeggen dat jij door het boek het Nederlands politieke spectrum eigenlijk beter begreep of wat er gebeurt in Nederlandse politiek. En natuurlijk is het wel logisch als je denkt bij het thema van het boek, right, dat je dan denkt aan liberale partijen zoals bijvoorbeeld VVD, maar je had het ook over de rest van het politieke spectrum. En ik vroeg me af hoe jij het idee van die onontkombare logica eigenlijk van kapitalisme of laagkapitalisme ook terugziet bij linkse partijen in Nederland. Precies. Ja, gewoon, kijk, ik denk, het gaat over een soort, wat ik niet eraan begreep daarvoor, is dat het gaat over een ideologie die zich, zeg maar, zichzelf verpakt als niet een ideologie en gewoon ergens in je achterhoofd gaat zitten, waardoor je gewoon dingen kunt zeggen waarvan je niet bewust bent dat het eigenlijk voortkomt uit een soort onderbewust idee van hoe de wereld in elkaar zit. Weet je wel, en dat doet de VVD, doet dat heel soort van heel openlijk en hard, maar bij Jesse Klaver zit het er ook gewoon in, weet je wel. Die kan ook gewoon, zonder dat hij het door heeft, weet je wel. Want hij heeft het beste voort en hij gelooft echt dat echt de beste manier is om het te doen. Maar alsnog is het gegrond in een, in gewoon een kapitalistisch wereldbeeld, weet je wel. En en dat gaat tot helemaal, tot iedereen in de parlementaire democratie is gewoon een soort van kapitalistische fascist. Het is een spectrum, maar ja. Het is wel dat jij komt iedereen in de parlementaire politiek, want eigenlijk wat ik hierop aansluitend wilde vragen is natuurlijk ook de relatie die in dat geval de parlementaire politiek heeft tot de mogelijkheid van een wat radicalere politiek. Want Seb, jij schrijft ook in je werk in Defense of Serendipity over het idee van creatie en vrijplaats daarbuiten eigenlijk. Maar natuurlijk zitten we wel vast aan die parlementaire politiek. Dus ik vroeg me af hoe jij, en misschien ook Linda, die natuurlijk actief is voor Bijeen, voor een politieke partij, die relatie ziet tussen die plaats voor radicale creatie op, zeg maar, gedeterritorialiseerde plekken, zoals de Leus dat misschien zou zeggen, en de parlementaire politiek. Ja, dat is het. Doe jij dat? Ja, ik vind wel. Wij zijn van de kleine vragen van Abel, dat is mooi. Kijk, Abel die gebruikte net het woord kapitalistische fascisten of zo. Maar kapitalistische fascisten en kapitalistisch realisme, of realisten, dat zijn twee verschillende dingen. Want een kapitalistisch fascist die wil geloven in het. In het kapitalisme. En Jesse Klaver. Ja, ik rek de term fascist een beetje op. Maar het punt wat Mark dus in dat boek maakt, is dat je dus dat het prima is om mee te. Wat het zo tricky en wicked eigenlijk maakt, hè, is dat je dus prima aan mee kan doen zonder erin te geloven. Sterker nog, de structuur van onze ideologie vandaag de dag is zo dat je het gevoel kan hebben, nou ja, ik ben heel erg tegen en juist daarom kan ik wel eraan meedoen, want ik geloof er niet in, weet je. Dat is eigenlijk die structuur van ideologie die hij beschrijft. Hij noemt dat de structure of disavowal. En dat maakt het eigenlijk zo sterk, hè? En zo perfide, geloof ik.
En dan is natuurlijk de vraag van oké, die parlementaire, de politieke klasse, en dan met name in Nederland, maar in andere landen is dat niet heel veel anders, is natuurlijk wel zo dat daarvan zo'n, dat we eigenlijk dat kapitalisme niet meer bevragen. Dat we dat niet, daar kunnen we iets aan doen, dat is zo, hè? Dat is onze realiteit en daar moeten we dealen. Maar het is natuurlijk niet gezegd dat dat niet weer kan ontstaan. Dat gaat niet uit de politiek zelf ontstaan, denk ik. Maar ik heb gisteren, ik woon op de Kinkerstraat en tegenover van mij heeft toch de Hotel Mokum gisteren een kraak gedaan. En dat vond ik wel mooi, want toen wij begonnen aan de vertaling van het boek was ik wel een beetje in zo'n depri-stemming van fuck. Er is gewoon niks in beweging en nu gaan we dat boek vertalen wat 13 jaar later net zo actueel is dan 13 jaar geleden. En dan ineens gebeurt er weer iets. Hè? En dat zijn die momenten die je moet pakken en waar je ook moet proberen dan door te organiseren. Zo'n kraak, hè? Ook zo'n symbolische kraak, dat is fantastisch. Maar laten we vanuit hier beginnen om gewoon door te organiseren. En ook te kijken hoe wij oude lullen, hè? Zoals ik, hè? Die dan in die oude vrijplaatsen en zo zitten. Laten we zorgen dat we die ook ter beschikking stellen voor die nieuwe generatie van activisten. Maakt niet uit of ze uit de corporate finance of uit de punkbeweging komen. En samen proberen echt naar een wenstbare wereld te komen. Maar dat is echt de vraag van een organisatie en dat moeten we serieus met elkaar oppakken en met heel veel lol natuurlijk. Hè? En daar is ook Abel dan ook voor. Misschien heel kort dat je ingaan op jouw voorbeeld dat je gaf, want wat ik zelf een interessant vraagstuk is, natuurlijk, je hebt natuurlijk het kraakverbod al een tijdje, die ook best wel hard gehandhaafd wordt de laatste tijd. En ik vraag mezelf altijd af, zo een beetje een gewetensvraag misschien, in hoeverre zeg maar, als het kraakverbod er niet zou zijn, of als er zeg maar meer facilitatie was van kraken, of dat dan niet eigenlijk zeg maar het nut of de soort van functie van politieke kraak zou ontkrachten. Omdat je dan zeg maar eigenlijk het al zo parlementair faciliteert, dat dan de soort van de politieke boodschap van kraken afneemt. Ik weet niet of jullie daar een mening over hebben, maar het is altijd een vraagstuk waar ik over nadenk. Ik snap de vraag niet. Nee, dat is een vraag. De vraag is, als je kraken parlementair faciliteert, door de kraakwet aan te passen, heeft het dan nog wel dezelfde nut als politieke kraken nu hebben? Of is de autonomie van politieke kraken ook gewaarborgd doordat het illegaal is? Ja, ik denk dat het zich op een spectrum geeft. Want ik denk wat je nu ziet is dat de stad, wie het recht heeft op de stad, is heel erg gepolitiseerd. Maar tegelijkertijd vertelt kapitalisme, of de dissonantie die kapitalisme eigenlijk is, dat het neutraal is. Ja. Dus op het moment dat je kraken, of dat je de stad kraakvriendelijk maakt, geef je de stad op een bepaalde manier ook terug aan mensen, die agency. Want ik denk dat dat uiteindelijk, kijk, we bevinden ons nu op een punt in tijd waar we letterlijk alle crisis van kapitalisme tegelijkertijd leven. Dus alles wat we nu om ons heen zien is full-on decay. Dus het is bijna, kijk wat hij in het boek zegt over binaire oplossingen, of je gaat een extreme binaire staat en je gaat in op dissonantie, wat een human response is, of je probeert jezelf te verhouden tot macht. En ik denk de ultieme manier om jezelf te verhouden tot macht is of kunst, of politiek activisme, of hè, hoe jij jezelf ook tot uiting wilt brengen, of in ieder geval een soort van je mark op dit moment wilt maken. Dus ik denk dat kraken daar zeker wel een statement in kan zijn, omdat het ook zo ontzettend niche is nu. Ik denk dat wij ons in een hele linkse bubbel bevinden, waarin wij dit soort discussies hebben van heeft het dan nog wel nut? Maar ik denk dat het zeker nut heeft. Zeker. Ja, helemaal mee eens. Ja. Kijk, het was ook niet zo dat dat kraken voor het kraakverbod parlementair gefaciliteerd was. Hè? Het was gewoon gedoopt. En wat je zegt, het schepte gewoon een spectrum en maakte agency in de stad toegankelijk voor een heleboel mensen en niet alleen uit de stad, ook van buiten de stad. En waarbij we hadden vrijdag ook bij de OT een discussie met dat, Woodland-expeditie. En dat is natuurlijk precies die vraag, hè? Ga je daar mee? Om die breadcrumbs op te pakken en te zeggen, oh wat leuk, de stad die laat ons hier, geeft ons een gebouw. Of ga je gewoon die politieke route van, ik riskeer gewoon een beetje tijd in de bak en gaan we kraken. En ik denk allebei is goed, maar we moeten daarvoor pushen dat
dat we ook zeg maar van de politiek en een veel rechtvaardigere infrastructuur politiek in de stad krijgen. Het kan toch niet zo zijn dat wij de stad gewoon aan al die, niet alleen Russische, hè, maar allerlei rijke oligarchen en rijke middenklasse overlaten. Dat kan nog niet. Dat is niet alleen niet fair, maar dat is ook gewoon, dat is ook niet functioneel voor een stad. Ik begrijp ook nu pas de vraag volgens mij. Want, volgens mij, de vraag is zeg maar een soort van, als kraken mag, is het dan op punt? Ja, dat is het. Ik zou het ook moeten zeggen. Volgende boek. Ja, precies, maar ja. Maar wat Linda weet ik niet. Maar wat is het doel dan toch? Wat is het doel daarvan, van dat kraken? Dat is dan de vraag. En dat is gewoon dat er gewoon mensen kunnen wonen in huizen. Eigenlijk fucking simpel. Dus ja. Nee, maar dat is het misschien. Realism dat mensen kunnen huizen en wonen is punk, is de subtitle of capitalist realism. Dat alles zo dystopisch is, dat niets meer is waar het voor zou moeten zijn. Dat de reële economie nog maar 10% is van het BNP, dat alles speculatie is. Alles is niks. Dat is wat er aan de hand is. Ja, alles is niks, maar helaas met een hele heftige macht over dat beetje alles wat er nog is. Dus, en het maakt eigenlijk waarschijnlijk ook niet zo heel veel uit als kraken niet meer punk is. He, want als je dat zegt, is kraken nog punk. Maar het punt is dat het dus wel punk is. Ja. Het is wel punk, maar het gevaar is dan natuurlijk dat het een gevaar wordt. Ja, waar Mark ook over schrijft, zelfs al in het eerste hoofdstuk, over die alternatieve zones en zo, dan wordt het gewoon... Ja, dat, hè. En, maar het punt is, oké, misschien moet de avant-garde altijd een beetje punk zijn, hè? Wat dat dan ook betekent. Maar dat moet een trailblazer zijn voor iedereen, toch? Want we willen dat de stad voor iedereen en niet alleen voor de punks, toch? Ik wil dat... Ik had nog een vraag voor jou, Linda, want jij houdt je binnen je activisme ook heel veel bezig met dekolonisatie, dekoloniaal proces. En na één, die zeer kritiekpunt is, maar misschien een toevoeging of een iets appreciatie aan het werk van Mark Fisher zou misschien zijn dat de onontkombare logica van kapitalistisch realisme ook heel erg gevangen zit in een wit of westers paradigma. En ik vroeg me ook af hoe jij daar tegenaan kijkt als je dat leest met een dekoloniaal perspectief. Ja, ik denk dat het boek factually accurate is, maar het is wel zeg maar whiteness having epiphanies about whiteness in its own vacuum, soort van. Want Joris Luijn. Ja! Heb jij de intro geschreven? Nee, gaf ik. Omdat ik wit ben? Nee, maar ik denk dat het boek super nuttig is. Ik denk dat er in de laatste 2 of 3 jaar heel veel gebeurd is. Ik denk dat er een soort van collectieve ontwaking... soort van heeft plaatsgevonden op het gebied van kapitalisme, waar we kapitalisme nu hardop durven te zeggen in Nederland. Ik denk dat we niet moeten onderschatten hoe weinig klassebewustzijn Nederlanders hebben tegenover andere West-Europese landen. En ik denk dat tegelijkertijd er ook een soort van grote groep mensen is in de samenleving waarin de geschiedenis opstaat. En dan heb ik het over de koloniale geschiedenis. En die, je kan kapitalisme natuurlijk nooit, en de verzorgingsstaat, nooit loszien van kapitalisme of van kolonialisme. De verzorgingsstaat is betaald uit genocide en ecocide, die gaan hand in hand. Dus ik denk dat als je het boek in een historisch perspectief plaatst, dan heeft hij het over koloniseren van de publieke ruimte en dat is zeker aan de hand. Maar voordat de publieke ruimte in het Westen gekoloniseerd werd, werd hij dat 500 jaar lang in de koloniën. En voordat dat gebeurde, werd het Westen gekoloniseerd door de kerk. Want het is natuurlijk zo dat... kapitalisme komt voort uit witheid en patriarchaat. En voordat die twee systemen bestonden, waren wij ook jagers en verzamelaars hier. Dus ik denk dat een relevante toevoeging zou zijn. Of in ieder geval een goede manier om het in context te plaatsen. Ja, ik ben het daar niet helemaal mee eens, want daar is een sterke thread van... antiracisme en anticolonialisme ook in het bewustzijn daarvan in het werk van Mark. Ik denk dat wij zelfs vandaag de dag, van het zeg maar, oogpunt van de hedendaagse identity politics,
heel veel kunnen leren al te denken, wat Mark en natuurlijk niet hij alleen had allerlei mensen waar hij mee samen heeft gewerkt, weet ik wat, Goto Eschun en andere cultuurtheoretici enzovoort, die kijk, wat aan het hele werk, en dat is niet alleen kapitalist realism, heel erg opvalt, is een soort een poging om identiteit te doorbreken naar een soort collectiviteit toe. Hè? En dat is niet een soort universalisme zoals we die white, male, heterosexual enzovoort kennen, maar het is wel een poging om een stap naar een toekomst te maken die echt beyond identity is. En die daarom daarvoor zorgt dat een hele grote groep mensen dus die agency waar jij het over hebt kunnen vergaren. En dat en ik denk dat we in die zin nog een heleboel van hem kunnen leren. Het begrip wat hij in het boek Ghosts of My Life daarvoor gebruikt is popular modernism. En modernism is natuurlijk in zijn historische rol vandaag de dag vaak de vijand voor allerlei denkers, maar waar hij het dus over heeft is een cultuur die wel de kans biedt om jezelf te bewapenen, hè? Of vandaag de dag zeg je vaak resilient te maken, maar niet in je eentje, maar collectief. En dan niet het idee van een soort top-down cultuur waar de professor jou vertelt hoe het zit, maar nee, een cultuur die open is voor iedereen, maar die ook leerzaam is. Maar het staat er los van of het wel of niet soort van uit het kolonialisme is ontstaan. Dat is een andere discussie, toch? Nee, tuurlijk, het kapitalisme is oud, is zeg maar, heeft natuurlijk banden met daar niet mee eens was. Ik zou zelfs zeggen wat jij net benoemd, van het idee van individuele subjectiviteit naar wat collectievere subjectiviteit moet, is in zichzelf een decoloniaal proces. Want het idee van individuele subjectiviteit, ontologisch gezien, is ook koloniaal in zekere zin, right? Dus ik denk dat wat jij net benoemd is, in zichzelf een decoloniaal proces moeten zijn. Nou ja, het is in elk geval in zover een decoloniaal proces als dat voor ons van het kolonialisme van kapitaal moeten bevrijden. En al die racismes en seksismes die daarbij horen, dat is logisch. Hè? Maar we moeten dus, het is heel moeilijk om dat te doen zonder met begrippen zoals klasse en kapitalisme te werken. Anders dan ben je heel snel bij een soort corporate identity politics waar je gewoon een regenbogen op je... op je filialen tekent en zegt van wij zijn open voor LGBT plussers. Dat lijkt nergens, denk ik. Ik had een beetje een ander sportje, maar ik vond het wel interessant vraag om jullie allemaal te stellen. Een van de belangrijkste kenmerken die Mark Fisher eigenlijk benoemt van het kapitalisme is het sterven van alle narratieven. Of het idee dat er zeg maar geen mythe meer is, dat er geen narratief meer is en dat ze zitten in de gevangen, zitten in die kapitalist-realistische eigenlijk cyclus. Alleen wat je op dit moment dus wel ziet, heel erg met de coronapandemie, met complottheorieën, met extreemrechts, is juist het weaponizen van bepaalde narratieven. Het gebruiken van bepaalde narratieven. En ik vraag mezelf heel erg af hoe links zich daartoe dan zou moeten verhouden als we vastzitten in het idee van sterk van narratieven. Ik weet niet of dit is wat je bedoelt, maar ik heb heel erg het idee dat kapitalisme juist een heel erg een narratief is zelf. Want zeg maar, het gaat namelijk over geld, allemaal. Hoe wij denken over geld is heel raar. Gewoon hoe wij zeg maar, de ontstaansmythe van geld, die wij allemaal soort leren op school, is fucking krom en is niet echt, weet je wel. Dat is gewoon een soort van, oh ja, ik heb een kip en jij hebt een brood. En nu gaan we fucking ruilen met elkaar. En nu is het ineens handig om geld te hebben. En dat is gewoon niet hoe het fucking is gegaan, weet je. Gasten die daar onderzoek naar doen, die zeggen van, dat is niet hoe het is gegaan. Dus, weet je wat ik bedoel? Maar dat is wel gewoon de... Ja, maar dat is... Maar iedereen denkt dat. Gewoon als je het iemand vraagt, random, op de hele wereld misschien wel, geeft je dat bullshit verhaal. Dat is soort van... En dat is het main narratief van
Want daar begin je de wereld in te delen. Toch van, oh ja, oké, soort van dus iets is uit te drukken in geld. En dan is het hek van de dam. Van oké, nou wat kost dit park dan? Wat kost dit mensenleven dan? Wat kost dit huis dan? Weet je, dat is het hek van de dam. Dat is gewoon het main ding, het narratief van kapitalisme. Terwijl het eigenlijk is het schuld en is het meer van wantrouwen en... Ik onthoud dat ik je die kip heb gegeven. Weet je wat, ik schrijf het op en dan heb je een briefje. Dat is een heel ander verhaal. En als je daarvan uitgaat, dan is ook het niet meer zo heel logisch dat er een park geld kost of een mensenleven. Ik heb heel erg het idee dat ik dit heel vaak tegen mensen moet zeggen. Als soort van, om eerst dat narratief af te breken. En dan kunnen we zeggen van oké, nou, dan kunnen we met z'n allen nadenken over oké, hoe ziet de wereld er dan uit als het niet is wat we dachten, maar als geld iets heel anders is. Dan ga je de wereld namelijk heel anders inrichten, want alles is ingericht op geld. Iedereen gaat naar zijn saaie kutbaan voor geld. Je zou liever niet gaan, maar je moet, weet je, voor geld. Oh, maar wat is geld dan? Toen gingen ze ruilen met brood. Je weet niet eens wat het is, joh. Wat de fuck ga je doen bij die kutbaan? Je hebt geen idee waar je voor werkt. Ja, nee, geld. Geld is tijd. Ja, maar waarom dan? Zeg maar, dus dat, als we daar gewoon in de kern iets anders kunnen gaan verzinnen, dan kunnen we erover praten. Maar dat zijn we gewoon niet. We kunnen daar niet eens over... praten, want niemand heeft het gewoon over geld en iedereen is gewoon lekker soort van, nou, ik moet wel naar mijn werk zo, want... Ja, maar ook als dat, we... Dat narratief wat jij bedoelt, dat nieuwe, daar moeten we een keertje over praten in plaats van maar de hele tijd van alle overal pleisters op plakken en zo, toch? Ja. Maar ook als we geld voor granted nemen, dan is er binnen ons... geldcreatiesysteem heel veel mis. Niemand questiont ook ooit het feit dat commerciële banken het monopolie hebben op krediet uitgeven. Dat omdat niemand weet, zij weten als enige wat geld wel is. Zij weten het wel, zeg maar. Snap je het hierop? Linda ook dus. Ja, Linda weet er alles van. That's everything, right? Yeah. PR is everything. Nee, maar gewoon, want je hebt er vet lang in gewerkt, dus dan snap je dat. Maar net zoals dat werkt voor geld, werkt het ook voor de performance art of going to a corporate job. Weet je? Het is zeg maar, doen alsof je verstand van dingen hebt en gewoon met heel veel buzzwords spreken. Is veel meer waard dan het werk uiteindelijk doen. Mm-hmm. Dat is ook een narratief wat je jezelf dan vertelt. Ja. En dan heb je een heel verhaal maar, van, oh, dit is belangrijk werk, want... En dan, shit, buzzwords. Maar dat is ook echt, zeg maar, dat vond ik ook heel goed aan dit boek. Die cognitieve dissonantie die ten grondslag ligt niet alleen aan kolonialisme, maar ook aan kapitalisme. Dat je je eigen ik volledig lostrekt van wat je 10 uur per dag doet. Dat je zegt van ja, maar dit ben ik niet. Dit doe ik gewoon, want dat moet. Dat is echt super. Fetishism. Het andere waarde toekent. Ja, of dat je. Of misschien schizofrenie, I don't know. Ja, dat je gewoon echt totaal. Dat produceert het, hè, die schizofrenie. Want, maar ja, we zijn ons natuurlijk niet zo heel erg bewust. Hè, dat, tenminste, als je in een corporate job werkt, maar ook vaak elders, dat je dan echt op een manier bezig bent. Als je als privépersoon nooit zo bedragen. En ik hoor in die vraag van jou nog iets anders. En dat is natuurlijk die angst voor een groot verhaal, hè? Voor een visie. En Rutte die zegt dat gewoon heel duidelijk. Als je een visie hebt, dan moet je naar de oogdokter, toch? Ja, maar goed, maar iedereen knikt dan dat ja, nee, dat is wel met die visies, dan krijg je meteen Auschwitz of Gulag of zo, toch? Dat is dat gevaar van die grote visies. En wat jullie zeggen is eigenlijk, daar ben ik het ook heel erg mee eens, dat wij toch, we moeten gewoon lef hebben om weer een visie te ontwikkelen. Maar is het ook, maar is het ook niet van het lef hebben om elkaar aan te kijken en te zeggen van wow, de keizer heeft geen kleren aan. Ja. Dat is gewoon die tekenfilm, toch? Dat is ook zeg maar hoe het is om in corporate finance te werken, überhaupt als vrouw. Dat er de hele tijd dingen gebeuren die totaal weird zijn, ook niet per se intelligent, maar omdat
mannen met machten tegen elkaar zeggen. Dat je af en toe zo'n moment hebt met andere mensen waarbij je denkt, dit is en het verhaal verandert iedere dag. Je moet iedere keer meedoen. Het is gewoon een soort van die Emperor Wears No Clothes. Ja, en dat is iedere keer doe ik dit, zeg maar. Is dat die spirituele ervaring die je hebt? Want dat is heel erg het gevoel wat ik, heb bij het, wat ik had bij het lezen van dat boek. He, dat iemand jou vertelt van... Ik ben niet weird. Dit is echt. De keizer heeft echt geen kleur. Nee, precies. Ja. Nou ja, en zullen we en hierom en dan allemaal woorden. En kunnen we niet alsjeblieft stoppen zo te doen alsof die wel. Dat is eigenlijk het gevoel wat ik krijg. En dat op zo'n toegankelijke manier toch wel die complexe dingen allemaal te beschrijven. Ja, dat vind ik gewoon geweldig. Ja, zeker. Ik vind het wel een goed boek, voor de record. Ik weet niet of jullie het concept cruel optimism kennen. Nee, jij bent de academic. Go. Het is het concept van Lauren Bernhardt. En het basically het idee dat zeg maar, binnen kapitalisme is er een soort van cruel optimistic relatie die je de hele tijd hebt met je doelen. Dus je hebt steeds een doel dat je nastreeft en dan heb je het idee dat je er optimistisch over bent en het faalt altijd. En dat is eigenlijk de logica van kapitalisme waarin we nu leven, dat zeg maar, je steeds een soort van doel voor ogen hebt dat je zou moeten willen en dan weet je eigenlijk ook gaat falen en dan faalt het en dan begin je weer opnieuw. Oh. En daar deed me dat heel erg aan denken wat je net zei, van dat je eigenlijk zeg maar dag in dag uit naar die baan gaat en eigenlijk denk je van oké, over 10 jaar heb ik vast een mooi huis dat ik ervan kan kopen en je weet eigenlijk dat het niet gaat lukken en toch streef je het na en dan lukt het weer niet en dan begin je weer opnieuw, wat moet je anders doen? Nou ja, dat is American dream. Ja, dat is eigenlijk het wezen van het neoliberale kapitalisme, hè? Dat je dus je komt in structuren terecht waar je als niet rijke burger voor het steeds moeilijker wordt om überhaupt te leven en te meten. Maar aan de andere kant is dat dus een ideologie van ondernemerschap, dat iedereen eigenlijk de ondernemer van zijn eigen leven is. En als je maar gewoon positief blijft en het blijft proberen, dan lukt het wel. Hè? Wat natuurlijk een privatisering is van eigenlijk... The Secret. The Secret? Het boek van... Oh, ik heb dat. Ja, dat weet ik. Dat is wat hij zegt nu. Dit staat erin. Oké. Okay. Nou ja, dat too long didn't read. Dus eigenlijk de privatisering van eigenlijk een soort collectieve zorgopdracht of plicht, hè, die je als maatschappij hebt. En je zegt van, nou ja, iedereen is gewoon smeed van zijn eigen geluk, toch? En dat is natuurlijk wat depressie veroorzaakt, hè, waar het boek ook over gaat. Dat je dus de hele tijd op jezelf bent geworpen, hè, als individu. En kijk, één ding waar we natuurlijk aan kunnen beginnen is om te zeggen, fuck this individuality. En wij zijn een collectief, wij zijn collectieven en wij leven in collectieven. En kraken is natuurlijk een prachtige manifestatie van zo'n collectiviteit, maar niet de enige. Laten we nieuwe vormen van collectiviteit opzetten, zou ik zeggen. Dat is een mooi narratief ook. Mm-hmm. In ieder geval. De vraag die iedereen zich natuurlijk wel afvraagt de hele avond gaan. Nou, het boek gaat best wel veel ook over de mogelijkheid van subversieve cultuur. Jij schrijft je ook over. Als band zijn jullie daar zeker ook over gaat bezig. Het subversieve cultuur. Oh, ja, ja. En jullie zijn er zelf ook wel eens op aangesproken. Jullie hebben natuurlijk een nummer gemaakt vorig jaar. Gegentrificeerde meme punk, omdat jullie ook wel eens weer worden aangesproken. Dus eigenlijk is mijn vraag is van, bestaat punk nog, Abel? Ja, precies. Nee, maar dat is die kraakvraag, toch? Een soort van, ja, wel. Maar ik heb hier heel veel warrige gedachten over. Maar de vraag is soort van, is Hang You punk natuurlijk? Want daar is niet iedereen, zou daar volmondig ja op kunnen zeggen. En dan moet ze het ook gewoon lekker niet doen. Dat vind ik gewoon, daarom vind ik het lekker wel punk. Want zeg maar, kijk, daar gaat Capitalist Realism natuurlijk ook over. Een soort van, er bestaat niks nieuws meer, weet je wel. Dus je kunt niet inderdaad subversieve cultuur maken. Wij lenen gewoon punk die, weet ik veel, 50 jaar geleden is bedacht ergens anders. En die hebben we, dat doen wij gewoon ook. En we zijn gewoon... Ja, jongens, en ik heb gewoon, weet ik veel, Nike's aan en ik heb een fucking iPhone 12, suck on that. En ik weet een soort van, en dat is dan niet punk, maar gewoon Capitalist Realism gaat er juist over van, je ontkomt er toch niet aan. Tenzij je op een hutje op de hei gaat leven en je eigen groenten verbouwt en je eigen kleren naait en weet ik het allemaal, dan kan je er buiten leven, maar je wordt gedwongen om erin te leven. Dat is het probleem ook gewoon van het hele kapitalisme. Je kan er niet fucking omheen. Je moet op een gegeven moment moet je ergens hypocriet zijn. En de een is het
en de een is het zo'n beetje en dan is het van ja oké, okay, nee, deze schoenen zijn wel van de Doc Martens en ja, dat, ja, zijn ook gewoon genaaid in Bangladesh en dat was inderdaad een nazi, maar verder, ik kraak wel hoor en ik douche niet, ja oké, en dan zeg maar, daarna heb je gewoon nog weer stappen van, ja, oké, ik heb een iPhone, maar ik doe niet een Nike reclame als ze me ervoor vragen, weet je, het is een soort van, je kan nooit helemaal erbuiten staan, dus ik zeg, ik vind het dan vet om te gewoon te gaan van oké, laten we kijken hoe fucking ver we het kunnen pushen en in ieder geval wel de hele tijd alles blijven afwijzen en het in de populaire cultuur proberen te brengen als een soort paard van Troje en inderdaad hier en daar een hypocrietje gewoon afvinken en zo van ja oké, fuck it, iPhone, let's go, ja, maar toch op Instagram die band populair maken en al die shit. Ja, weet ik veel, gewoon je moet op een gegeven moment, moet je, weet je wel. En ja, of dat een goede manier is, I don't know, maar ik vind het kankerpunk. Zij vindt het ook als enige. Ja, maar ik vind het ook een beetje een symptom of societal collapse. Dat we met elkaar in discussie gaan over wat voor producten we consumeren. In plaats van met elkaar in discussie te gaan. Want wat jullie als band doen is heel erg discomfort opzoeken. En mensen die in comfort leven met discomfort confronteren. Wat super punk is, zeg maar. Dus punk is ook een spectrum en is heel persoonlijk. Niemand kan punk aan jou uitleggen. Dat is een persoonlijke ervaring. Dus ik denk dat de manier waarop we ook in activistenland met elkaar in discussie gaan over wie is het ik denk dat links ook op moet houden. Nu ga ik het op iets heel anders hebben. Met heel moralistisch naar onszelf te kijken, naar de maatschappij, want niemand wil een soort narratief horen van gij zult niet meer vliegen. En gij zult, tuurlijk is het beter als je niet meer vliegt. Maar laten we het hebben over wat we samen kunnen creëren. En waar we elkaar nog niet ontmoet hebben. Want dan wordt het interessant. Het is zo oninteressant om met elkaar rijtjes af te lopen over wat ik wel of niet gekocht heb. Of wel of, who cares? Nee. Dat in itself is een win of capitalism. Ja. Dat is zo hyper individueel. Dat is nee, schuld. Ja, schuld is ook iets wat je beter bij de katholieke kerk kan maken dan in dit soort maar we hebben zo discussies. Maar weet je, één ding misschien nog, waar Mark heel goed in was, was ook te zien wat eigenlijk de verleidelijke kracht van het kapitalisme is. Hè? Van die producten die gemaakt worden. Maar als je zo'n iPhone als voorbeeld neemt, hè, waarom vinden we dat? Je zegt het zelf, ik wil een band groot maken op Instagram of whatever. Wat daarachter zit is volgens mij gewoon een wens om die verbinding te maken met andere mensen. Facebook en iPhone hebben natuurlijk niet de social uitgevonden. Die hebben gewoon manieren gevonden om het tot geld te maken. Wij kopen die dingen omdat wij gewoon met mensen willen communiceren. Dus de vraag is, hoe kunnen wij die verleiding van het kapitalisme voor ons gebruiken om dus praktijken en producten en diensten en weet ik wat allemaal te maken die gewoon zonder dat uitbuitingen, zonder dat racisme, Dat seksisme uitkomen. Gewoon dat het feit dat kankerlijers alle mooie dingen hebben gemonetized, betekent niet dat wij die mooie dingen niet mogen. Ja, precies. Ondertussen ga ik het publiek even heel erg anti-autoritair vertellen dat jullie ietsje stiller moeten zijn. Ik heb nog wel een mooie vraag, denk ik, misschien om de discussie een beetje af te ronden, sinds we aan het eind van de tijd komen. Je noemt het zelf ook in je intro, Abel, over het feit dat jij in plaats van dat het boekje een soort van nihilistisch gevoel geeft, dat het je eigenlijk ook wel weer hoopvol maakt. En ik heb dat zelfs, jij noemt het ook al net al, die kraak die tegenover jou gebeurt, ik heb dat zelf heel erg als ik kijk naar vrijplaatsen, kraakbanden, anarchistische groepen die zeg maar binnen het kapitalistische systeem eigenlijk het mogelijk aan het verbeelden zijn op een kleinere schaal. En ik vroeg me af hoe jullie dat zelf voor je zien en of jullie een meegever hebben, zeg maar, voor mensen die nu aan het luisteren zijn, hoe zij dat zelf zouden kunnen doen. Ik praat te veel, duidelijk. Zeg maar, hoe je. Hoe nu verder is de vraag. Hoe je vorm kan geven aan. Hoe je vorm kan geven, zeg maar, zelfs binnen het late stage capitalism, binnen het systeem waar we nu zitten, vorm kan geven aan dat verbeelden van het mogelijke eigenlijk, of aan die subversieve plaat. Ja, ik
daar waren het er net al heel veel over. Ik vind het inderdaad heel sick dat er nu gewoon bijvoorbeeld mensen zijn hier, omdat dit boek in het Nederlands is vertaald. En dat, weet je, dat onze band loopt bijvoorbeeld, dat vind ik hoopvolle dingen. En ik denk ook dat dat boek eigenlijk een hoopvol boek is, terwijl het heel naargeestig leest of zo. Het leest soort van deprimerend. Maar daarna heeft dus Fisher dat een soort van poging gedaan om een post-capitalist desire, heet het zo, ja. En het gaat gewoon over dat kapitalisme heeft onze desire gekaapt. Als in wat wij willen is gewoon gekaapt door een soort van ideologie die ons soort van bestuurt zonder dat we het doorhebben. En wij moeten gewoon zelf bedenken wat we gaan willen. Weet je, wat we wel belangrijk vinden en gewoon, ja, ik zou zeggen liefde, dat soort shit, weet je, dat lijkt me een goed uitgangspunt, weet je wel, en ja, daarom vind ik dit soort dingen hoopvol, want dit zijn allemaal mensen die ook denken van, oh ja, laten we inderdaad daar eens over na gaan denken, toch? En daar zijn we nu gewoon, weer, eindelijk. We moeten Jezus zien te vinden in ons leven. Liever niet. Ja, misschien om aan toe te voegen. Ik denk dat we het besef inderdaad dat we met z'n allen aan de afgrond staan. Wat soort van ook heel romantisch is. Omdat, ja, wat maakt het uit wat we dan doen? Over 20 jaar is Amsterdam, weet je, het zijn alle panden. Het is ook bizar. Het is ook, vind ik echt... Ja, precies. En ik denk dat maybe de antidote of capitalism is liefde, maar ook kwetsbaarheid. En misschien, ik denk dat we zo gedistanceerd zijn van wie we echt zijn, maar dat wie we echt zijn ons continu roept. En daarom zijn we ook heel bezig met wat is het dan? Waarom moet ik heel veel in deze matrix meedoen, maar wil mijn hele zijn dit niet? Nu hebben we er een lexicon voor, maar we zijn ook toe, want dit boek is 10 jaar geleden geschreven of zo. Maar we zijn wel ook nu toe aan een nieuw, we hebben nu ook een nieuwe inzicht. We leren elkaar op nieuwe manieren kennen. Ik denk gesprekken voeren en samen kwetsbaar durven zijn, zijn echt dingen die we al heel lang niet meer doen. Die ook terrifying zijn, maar ik denk dat we van daaruit, ja, yeah, who knows. Ja, voor mij hoort bij die kwetsbaarheid ook heel erg de inzicht wat wij meer zijn dan individuen. Dat wij die collectiviteit opnieuw moeten herontdekken hoe dat deze generatie gaat doen. Dat moeten ze maar fijn zelf uitzoeken. Vind ik, wat wij als oude lullen kunnen bijdragen, dat zijn infrastructuren die wij dus uit een betere tijd hebben overgehouden. Zo plekken zoals OT, vrijplaatsen enzovoort. Wij proberen bij Amsterdam Alternative, omdat jullie het hebben over verbeelding en de vraag van de verbeelding van iets wat anders is dan dat corrupte systeem wat we nu hebben. Wij proberen al eigenlijk een jaar of twee een Amsterdam Alternative Academy op te zetten, waar we dus met dit soort vragen collectief aan de slag willen. Maar we zijn zo'n paar mannetjes dat we dat alleen niet voor elkaar krijgen. Dus als jullie zin hebben om zoiets te doen, dan stuur een mailtje aan Amsterdam Alternative. En laat ons samen zo'n verbeeldingsacademie opzetten. Hè, waar de echte shit gebeurt, niet die onze die op de UvA gebeurt en op de Vrije Universiteit. En laten we echt een soort volksuniversiteiten voor, maakt niet uit wat voor kleur, wat voor seks, wat dan ook. En dan gaan we gewoon samen in mooi, beginnen we bij Amsterdam en dan gaan we gewoon de wereld in wat mij betreft. Maar goed, love it. Heeft iemand nog afsluitende woorden? Of was dit genoeg afsluitend? Nee? Vind ik teleurstellend. Ja, geen aan met de laatste woord. Ja, sowieso. Heeft hij zelf. In dat geval, heel erg bedankt allemaal in ieder geval. Ik hoop dat het voor het publiek ook zo interessant was als het voor mij was in ieder geval. En dat betekent dat we nu kunnen overgaan op het deel van de avond waar het publiek daadwerkelijk op zat te wachten, namelijk muziek. Ja! Bedankt allemaal! Ik voel het leuk! Ja, zeker.